Mensen mogen geen reactoren meer reinigen. Dat zegt de Onderzoeksraad voor Veiligheid. Naar aanleiding van een dodelijk ongeluk in de haven van Vlissingen. Een reactor is donker, stoffig, warm en het is heel fysiek werk. Je kan gedesoriënteerd raken, je kan bedolven raken, je kan verstikken en je kan verbranden. En verder in het nieuws vandaag. Failliete paviljoens overgenomen door oud-eigenaren. En blijft de Scheldeprijs in Terneuzen. Goedenavond. Naar aanleiding van een dodelijk ongeval bij Zeeland Refinery in de haven van Vlissingen dringt de Onderzoeksraad voor Veiligheid erop aan het schoonmaken van reactoren anders aan te pakken. Bij het ongeval 2 jaar geleden overleed een man toen hij een reactor aan het reinigen was. Het is 3 februari 2023 als het helemaal misgaat bij Zeeland Refinery. Bij de olieraffinaderij wordt op dat moment een reactor schoongemaakt. Een smalle tank van zo'n 30 meter diep waarin ruwe aardolie wordt verwerkt. In die tank mag geen zuurstof komen omdat er dan achtergebleven materiaal in brand kan vliegen. Een zogenoemde duiker in een pak met een zuurstofhelm op daalt af in de diepe reactor. Maar de man in kwestie raakt bedolven onder restmateriaal dat in brand vliegt wanneer er zuurstof uit zijn helm ontsnapt. De man verbrandt daarbij levend. Zeeland Refinery is niet de enige plek waar het een keer misging. In de afgelopen 10 jaar gebeurde er in Europa 4 keer een fataal ongeluk bij het schoonmaken van reactoren. In Nederland staan er meer dan 20 en een groot deel wordt nog steeds op die manier schoongemaakt. En dat moet nu gelijk stoppen, zegt de onderzoeksraad, want de risico's zijn te groot. De reactor is donker, stoffig, warm en het is heel fysiek werk. Dus je hebt onvoldoende overzicht, je kan gedesoriënteerd raken, dus je kan vallen, je kan bedolven raken, je kan verstikken en je kan verbranden. Wij zeggen geen mensen meer in die reactor. Zeeland Refinery laat weten dat hun gedachten nog steeds uitgaan naar de nabestaanden van de duiker en andere betrokkenen. Gelijk na het ongeluk is hier besloten om de schoonmaakwerkzaamheden voortaan uit te voeren zonder mensen in de reactor. Een groot aandeelhouder Total is daar ook bij hun andere raffinaderijen mee gestopt. Een voorbeeld dat meer raffinaderijen moeten volgen, zegt de onderzoeksraad. Ze roepen de bedrijven op om zo snel mogelijk aan de slag te gaan met alternatieven, zodat er geen mensen meer in gevaar gebracht worden. 2 maanden geleden gingen 3 horecazaken in West-Vlaanderen failliet. De 3 zaken waren van één en dezelfde eigenaar. Inmiddels zijn 2 van de 3 zaken overgenomen en openen binnenkort weer de deuren. Met vertrouwde eigenaren. Om 11 uur vanmorgen gingen de deuren van Dok 14 weer open na weken sluiting. Nou jongens, proost op een goed seizoen en heel veel succes allemaal. Suzanne Labijt en haar man Ronald droegen Dok 14 in Katzand 5 jaar geleden over. Terugkomen naar het strand zat niet in hun toekomstplannen, maar werd anders na het faillissement. Je krijgt de boodschap en je denkt, wat gaan we hiermee doen? Nou, voor de minst financiële schade, imagoschade, waren we er met z'n allen, ook ons gezin, heel snel uit. Dit gaan we gewoon lekker zelf doen. En dat terwijl de timing voor het gezin niet heel handig is. Ik heb een eigen lunchroom in Nieuwvliet recent gestart en die ga ik voortzetten met mijn dochter. En mijn man en mijn zoon die blijven op het strand. Kort nadat de deuren opengaan is het al snel druk in het strandpaviljoen. Personeel loopt af en aan. En dat ze die gevonden hebben is ook best een kunst te noemen. Er zijn voor ons een aantal oude werknemers gebleven die ook vroeger al voor ons hebben gewerkt. Ook uit de streek hebben we een aantal jongeren aangenomen. En onze ervaring is als je jongeren aantrekt uit de streek, dan komt er ook heel veel vanzelf. En daarnaast gaan we ook gewoon met buitenlandse werknemers werken. Ook al was de keuze een beetje noodgedwongen, Suzanne is ook weer blij om terug op het strand te zijn. Dat hadden we 20 jaar hebben we dat gedaan en je komt terug en het voelt gewoon heel erg goed om toch weer terug te zijn in ons oude vertrouwde pand. Het strandpaviljoen was verbonden aan 2 andere zaken in de omgeving. Een ander strandpaviljoen opent morgen weer de deuren, ook onder de vleugels van de oud-eigenaren. Over de 3e horecazaak is nog niks bekend. 3 visserijbedrijven uit Arnhem-Muiden zijn volgens de rechter te streng gestraft. 2 jaar geleden werden schepen van de bedrijven gecontroleerd en werd er illegaal gevangen vis aangetroffen. En kregen de bedrijven visverboden opgelegd. Maar de rechter vindt die straffen te streng en heeft de lengte van de verboden flink verlaagd. In 1 geval is de schorsing van 1 jaar teruggebracht tot 6 weken. En in een ander geval werd de schorsing helemaal geschrapt. Het einde van het pontje tussen Perkpolder en Hansweert heeft aan beide kanten van de Westerschelde voor opschudding gezorgd.
Hoewel het doek voor de huidige eigenaar definitief is gevallen, hoopt de politiek in Hulst en Rijmerswaal op een opvolger. Een triest plaatje in de haven van Perkpolder. Waar jarenlang dit het vertrouwde gezicht was in de zomermaanden, hebben tal van tegenslagen voor schipper Niels de Brouwer het onmogelijk gemaakt om nog langer door te gaan met de fiets-voetveerverbinding tussen Perkpolder en Hansweert. Een lege steiger in een drooggevallen haven verbeeldt de gevoelens van Niels naadloos. Ja, dat is niet erg leuk, want ik heb het altijd wel met heel veel plezier heb ik mijn onderneming gedraaid. Maar op een gegeven moment moest ik gewoon echt concessies maken, overwegingen om het bedrijf te stoppen, omdat ik gewoon te veel financiële problemen had. Ik was ook op een gegeven moment genoodzaakt om een tweede baan te nemen om een bedrijf te financieren. En ja, dat is niet helemaal de bedoeling. Corona, strengere regelgeving qua personeel, tijdelijke onbereikbaarheid van Hansweert en gierende onderhoudskosten. Het zat Niels enorm tegen en meer steun vanuit Hulst en Rijmerswaal zat er niet in. Ik heb al meerdere jaren wel aangegeven dat ik iets meer financiële middelen nodig had. Ze hebben mij het maximale gegeven wat zij konden geven. Ja, en van daaruit moest ik gewoon een beslissing maken. Raadsleden van de beide gemeenten werden overvallen door het nieuws. Ik denk dat het bij de gemeente ook niet helemaal, of bij het college niet helemaal bekend was dat het zou stoppen. Volgens mij weten ze dat ook nog maar sinds kort. Nou, het verraste me eigenlijk ook wel dat het nog niet bekend was bij het college. Maar ja, het kan natuurlijk dat zij niet actief zijn ingelicht. En ik kan me ook voorstellen dat ze niet iedere week een belletje doen met de vraag hoe het ervoor staat. Maar het is natuurlijk wel heel erg jammer, want met initiatief van de gemeente Hulst, gemeente Rijmerswaal, de provincie en mogelijk de ontwikkelaar of nog andere partijen, hadden we misschien wel kunnen doen om het toch varende te houden. Maar de boot van Niels de Brouwer is inmiddels al verkocht en de onderneming keert niet meer terug. De vraag is, wat nu? Als het een voorziening is waar zoveel mensen gebruik van maken, dan denk ik dat we aan de gemeenschap verplicht zijn om er ook serieus naar te kijken van wat kunnen we doen om die voorziening in stand te houden. Mijn collega Paul van Kerkhoven heeft inderdaad daar vragen over gesteld. En wethouder Ruijsen heeft gezegd dat ze daarmee bezig zijn. Dat ze initiatieven als die komen, die zullen ze zeker ter harte nemen en kijken wat er mogelijk is om dit toch terug te krijgen. Omdat het gewoon een belangrijk stuk gebeuren is in het hele plan Perkpolder. En hoewel er dus geen boot meer is, staat voor Niels de deur toch nog op een klein kiertje. Het zal wel heel leuk zijn. Als de omstandigheden goed zouden zijn, zou ik daar graag mee door willen meegaan. Ja. Voor de 7e keer was Terneuzen vandaag het toneel van de start van de Scheldeprijs. Sinds 2018 is de wielerwedstrijd verbonden aan de Scheldestad. Maar de vraag is, voor hoe lang nog? Want het contract met de organisator loopt binnenkort af. Honderden wielerfans kwamen vandaag in Terneuzen samen om zich te verlekkeren aan alles wat er te zien is als het profpeloton neerstrijkt in een stad. Kijken naar een fiets, een vroeg biertje pakken of proberen een handtekening te scoren van je favoriete renner. Ik heb eigenlijk mijzelf proberen tekenen in het truitje van Tour de Tietema, aangezien dat ik een hele grote fan ben van de ploeg. Ik doe het zelf ook, wielrennen is ook een van mijn hobby's. En ooit hoop ik de stap ook naar boven te zetten, maar dat is natuurlijk een heel moeilijke stap. Het contract van Terneuzen met de Scheldeprijs verloopt volgend jaar. Maar als het aan wethouder Laszlo van de Voorde ligt, wordt dat contract zonder twijfel verlengd. Dit college houdt de traditie hoog en ik denk dat we die boodschap ook aan een volgend college gaan overbrengen. En dan hoop ik stiekem dat ze net zo enthousiast zijn als wij dat zijn. En dat de Scheldeprijs en Terneuzen onlosmakelijk met elkaar verbonden blijven. En ook de renners zijn positief over koersen in Zeeland. Sommigen zijn zelfs zo enthousiast dat ze hier wel vaker komen. Wat heb jij met Zeeland? Vroeger was ik op vakantie geweest. Vind het altijd wel mooi met de stranden. Zelf een huisje in Katzand. Dus ja, ik vind Zeeland vind ik leuk. Er is natuurlijk altijd veel wind in Zeeland. Vandaag valt het een klein beetje tegen, maar dat maakt het normaal gesproken wel mooi om in Zeeland te koersen. Ja, het is wel een gezellig dorpje, dus het is ook wel altijd wel nerveus met de wind. Dus ook wel wat zeelucht die hier hangt, dus leuk hè. Om 1 uur ging het peloton vanaf het Stadhuisplein van start en doken ze de Westerschelde-tunnel in. Via de Beverlanden en Rijmerswaal zetten de renners daarna koers naar het Belgische Schoten voor de finish. En hoe de wedstrijd is verlopen en wie er dus in Schoten als eerste over de finish kwam, is natuurlijk bij ons online terug te vinden, omroepzeeland.nl en in onze app. Dat was even schrikken vanmorgen, want geen strak blauwe lucht, maar bewolking. Die trok wel snel weg. Het werd alsnog een zonnige dag met maximaal 15 graden.
En die bewolking komt de komende uren weer terug en blijft tot morgenochtend weer hangen. Maar morgen overdag weer een overwegend zonnige dag. Door de noordwestenwind wel wat koeler, maar in het weekend temperaturen tot in de 20 graden. En vanaf zondag een wat grotere kans op regen. En tot slot nog even dit, want ben jij je autobanden kwijt, om maar eens wat op te noemen, dan moet je even opletten. Want een curator van een failliete autobandenhandel uit Vlissingen is al weken bezig om de eigenaren van talloze banden op te sporen. Het is een grote puzzel. Er was een goed systeem, alleen ja, door het faillissement is het systeem afgesloten. Tot nu toe zijn er 4 mensen maar die zich hebben gemeld. Ja, toen zat ik wel met mijn handen in het haar. Ja, dus denk je, wat rijdt dat rot toch zo zonder banden? Die liggen dus hoogstwaarschijnlijk in Vlissingen. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.